Op sneun, 6 september, dan wordt de Kalmersweg weer omtjoend naar één groot feest tijdens de Lietse feestweken. Ja, maar ja, wat is er Lietse feestweken krijgt en wat het inhoudt en wanneer deze echt begint en wat er op het programma staat, ja, dat kreeg de heren van de voorzitter van de Oranjevereniging Kalmersweg en van Kleester, Wopke de Vries. Goedemiddag, Wopke. Goedemiddag. Ja. Eerst maar ook wensen, want die bestaan eigenlijk 80 jaar, hè, de Oranjevereniging. Ja, klopt. En wist dat gewoon dat zo, jong? Ja, we hadden heel normaal in dit Lietse feestweek, maar omdat we nu 80 jaar bestaan, zijn we van, nou, we bereiden het een beetje uit, dus we beginnen nu in de toonzioen met een klein en knoffel hakken. Aha. En in de vreed, dat hier bij oorzaak altijd wordt tijdens de Lietse feestweek, en dan komt er een top 100 band lied. Nou, en de zaterdags hebben we dan 6 september Pronkje Day. Ja. Dat begint om 1 uur. Dat houdt in. Daar mag iedereen komen. Wat rolt. En dat is van een oude auto of een nieuwe auto. Ja, zeg maar. Ja, want ik ben op Facebook ben ik een paar filmpjes zien kan maken. Ik hier mijn oud VW. Dat is een mooie oude reden in. Maar het speelt maar wel reden om Sintel dan een sprongje daar. Ja, het maakt eigenlijk een rolje willen. Als er maar wielen onder zetten. Maar bijvoorbeeld ik ben die een skelter versieren. Ja. Die ze even bij met pronkje willen, die mag jij komen. Ja, eigenlijk is het dus waar je wies op bent, op je eigen spul. Ja, want je hebt wel wat oldtimer evenement, maar ja, dan mag je eigenlijk al bij mij iets ouds komen. Ja, maar ja, daar ben ik wel een paar mensen die gaan misschien wel een nieuwe auto die ze een keer zien laten willen. Ja. Even, ja, pronkje, mag ik even showen? Ja, dat mag ik wel, ja. Maar toch wies wijs mijn spul wat je had. Ja, klopt. Ja, want ja, we zeggen al skelders, benches, eerlijk zeggen, een kroren, zodat ik bij je dan zit, wond jou onder. Ja, klopt, daar heb je wel gelijk in. Ja. Nou ja, er hier met een kroren komen wel, die zullen we net zien horen. Ja? Nee, die ben al hier welkom. Nou, ja. Want ja, hoeveel mensen door dan mij onderbronken daar? Ja. Is dat al een beetje bekend of nog net? Nee, wie heeft geen opgave, wie schubbel wat op u aankomt. Ze kunnen gewoon in de media's van 1 uur, is terrein hier en dan ben ze welkom. Oké, dus het vind je mij een hele verrassing wat er komt? Ja, het is voor u dat ik even een afwachting. Wie hoop je dat het waar wat mij zet? En dan denk ik zelf wel dat er wat mensen op aankomen. Die haal al bijvoorbeeld, er komt ook zo'n ouderwetse, zo'n Spitfire motor. Ja. Die man die let hem even 2 trekker op een media rennen. Nou, en ik weet al, de Westreen had je een nieuwe brandweerauto kregen. Die komt er even te staan. Dus, ja, van alles wat, toch wel, hè? Ja. Maar zo'n Spitfire motor, daar zit natuurlijk geen tjalm onder, of wel? Die staat op elkaar. Op elkaar, ja. Daar zit wel een tjalm onder. Dat is wel goed eruit toch natuurlijk. En daar kan die man ook weer met pronkje. Ja, op die karren. Ja. Maar echt met je motor. Ja, klopt. En misschien ook wel de trekker die ervoor staat. Zo ik, hè? Ja, ik weet net. Je weet wat ervoor staat? Nee, ik zou het net weten. Nee. Maar elke niet, dus maar elke niet komen, is al in van, let's say, Kalmersweg, of maar elke niet komen, Joosteel, Westerheen, brandweerauto, en waarop. Ja, nee, ze zijn al hier welkom, ja? Ja. Het maakt er niks uit waar je bij komt. Nee. Hou je wies binnen op je spul, in principe. Dan hou je gruts binnen, want daar is het natuurlijk echt om, maar echt om Sintel om meest van, dit is mijn object, hier ben ik, dit is mijn leven, zo. Ja, dan kun je er met pronkje. Want ja, we hier al een beetje meer natuurlijk over meer activiteiten. Je zijn al van, het is een beetje uit Grusworden, 5 september. En kleine kroffelhakken. Ja, die komen de toonzioen en dan in de tent hier om zo'n uur. En ze starten om 8 uur. Maar daar kun je extra heen of maar je daar Ja, dat is voor de leden is dat gratis. En voor degene die net lid zijn, is dat een 10 intree. Oké, dus dat, maar je die kaart dan voor bij de tent keep of maar die van tevoren keep? Nee, dat kan gewoon bij de tent. Oh, en... Ja, daar kunnen mensen hun melden en daar zit wie bij een tafeltje. Oh, okay. Nou, als je degene die lid bent, die mij dan gratis. En degene die net lid bent, die moet even een intree betalen. Ja, en ben er dan eigenlijk nog wat activiteit nog meer? Bijvoorbeeld die toontjes? Nee, de toontjes net. Nee, alleen maar, nou ja, het natuurlijk willen, maar de meesten komen dus laatje, maar CRB komt er boeken daar. Daar gaan we wel van uit. Ja. En dan houden we dus de vredes. Ja, de vredejoen, dan hebben we de top 100 band lied. En dan in de tent hier om 8 uur. Nou, en die starten, maar je rekent niet 11 uur. En dan hebben we gratis intree. Voor elke niet? Ja, voor elke niet. Mag ik niet Nee, gratis intree. Echt nog? Ja.
Ja, en wat, ja, je zei coverband, wat zongt de lied dan? Ja, ik denk dat hij een breed repertoire had. Dat zal wel van André Hazes, dat, nou ja, neem het maar op. ABBA of zo, Ja. dat horen muziek. Ja. Ja, want het is natuurlijk echt vooral van de liedje jeugd en een grotere ouder natuurlijk. Hè? Ja. Ja, en dan houden we de liedjes aan, maar dan houden we echt nog, ja, kleine knoffelhakken, maar die pronkje die. Ja, als je dan hebben we in de pronkje die begint om 1 uur. En dan om 2 uur dan hebben we nog een voor de band een kinderdisco. Met Hans Pasma. Die kinderdisco DJ. Ja. En om 3 uur start de minikermis. En dan is een draaimoenen en zweefmoenen. In de bank en dan sminkt worden. Glitter tattoo. Ja. Ik ben gratis zoekerspin. Daar hebben we het wel toch zeggen om de jeugd. Ja. Het is eigenlijk, nou ja, voor iedereen wat. En dan, een uur of 4 uur start het matinee. Maar dan hebben we Bertha Sipma, Johnny de Vries. En een stemmingsorkestje Let's Go. Ja, maar je had er wel op de wet van gewoon eigenlijk, hoor, nee? Ja, maar wie vindt dat mooi, hè? Wie beschouwt dat als een stukje hobby? Ja, want je zei al van, je bent allemaal Jelly, je voorzitter. Ja, klopt. Is dit nou al jouw werk zelf? Of je had natuurlijk echt een team, denk ik. Hè? Nee, wie ben mij halve persoon zit wie in Oranje Vereniging. En ik zelf zit er al 20 jaar in. Oh, dus je wordt een beetje voor de hoed en de ronen. Jawel. He, dus, maar het werd wel gezellig wat erover. Want je weet hoe het feest gaat natuurlijk. Ja, klopt. Nou, hier keer misschien van de meesten voor de website had ik denk van, kies het trouwens op een website te lang om informatie hierover? Of is nee, we gaan net echt een website, maar wel op Facebook. In Oranje Vereniging, Kalmerswaagveen, Klooster. En daar staat het programma wel op. Yes, want het is nu alleen maar van Kalmersweg. Of dat vind ik leerst een beetje. Nou, ja, dat ben eigenlijk 2 dorpen. Of 2, het is eigenlijk 1. Ja. Dat is vroeger zo'n steen, die namen. Je jij gewoon bijeenkwam. Ja, klopt. In gemeenschap. Ja. Hey, maar daar kan je het er door. Ik er door voor de tenten natuurlijk. Ja, klopt. Dus, nou. Ik weet gewoon heel prettig. Wil het daar echt? Deze dagen, 5, 6 en... Nee, 4, 6. Ja, ik ben helemaal de klus kwijt. Ja, nee, die mag niet op ziekje wiegen, ja, die klus, want dat is helemaal joerderij. Maar dan wie het hier dank dat je hier kan komen wonen, want ja, we hebben je ook eens gewoon in het real life, zeg je dan, hè. Dus dat is mooi dan even, wat je zei van de telefoon, dat is, dit is toch wat oorzaak, hè. Je kwam wat in eigen. Maar je dank je en prettig succes daar ik mij alles nog wat je door, want ja, hier komen dan per hier nog als voorzitterschap natuurlijk. Ik hoop het wel. Nou, maar het 5 komen we met zo'n voorzitter, komt alles klaar. Wie probeer je het? Oké. Bedankt. Dank.